U zegt wel op het einde, er is nog één enkel iets waar ik van droom. Droom ik nog van iets? Dat staat toch in uw boek? Ja, maar het is niet helemaal duidelijk wat. Ja, of er nog iets is waarvan ik droom, ja, één enkel iets. Iets wat helaas onmogelijk geworden is. Maar het wordt mij niet duidelijk wat het dan is. Ah, dat gaat over... Ik heb dat boek van de crisis geschreven. Het heeft goed verkocht, maar het heeft niks uitgehaald. Totaal niks. En ik had een idee, maar het was dagdromen. Van, het moet toch mogelijk zijn van een apolitieke lijst in te dienen. En je zet daarop een Geert Noels, een Ivo van de Kloot, een Paul de Grauwe. En gaan we met één ding naar het parlement, een lijst met hoe echt we de crisis economen oplossen. Ja. Maar dat kan dus niet. Geert Noels wordt getipt als een van de adviseurs van de koning. Dus die zit bij Van Rossum niet direct op de beste plaats. De Grauw is een liberaal. En Ivo van de Kloot is een genie, maar hij leeft in een ivoren toren. Ja, ja. Dus heeft u dat idee maar opgegeven? Ik heb dat niet opgegeven. Ik ben er niet aan begonnen. Mm-hmm. Misschien begin ik er ooit aan. Want ik ben zeker tegen de volgende verkiezing, federale verkiezing, zit het land werkelijk helemaal aan de grond. 2011. Ja. Als je nu ziet, hè, we hebben 50 miljard nodig om 500.000 werklozen 5 jaar te werk te stellen. Als we dat kunnen, zijn we uit de crisis. Maar we hebben al meer dan 22 miljard verkwanseld en in die grootbanken gestopt. We zijn erin geslaagd om onze beste bank eigenlijk tegen braderieprijzen te verkopen aan Hollanders en Fransen. En ja, dat is wraakroepend. Ik kan natuurlijk zeggen, in Holland is het nog slechter. Nederland heeft al 42 miljard gepompt in ING. Toen ik deze week de krant las, zag ik SPA pleiten voor een volkslening. Het ophalen van geld bij mensen om economisch... Ja, dat heeft hier gepikt, hè? Ja, ik moest aan u denken, hè? Nee, want ze kwam naar de uitzending hier vragen en nu zit dat. Maar ja, ze is niet van de rapste. Dus, maar nu dat, allee, kom zeg. Als je Frank van den Broek aan de deur zet zonder boe of baai, dan zei je niet van de rapste. En, maar het is niet zo dat het moet gaan. Het komt erop neer. We hebben al jaren ongeveer 12 miljard nodig, 5 jaar aan een stuk. Maar dus de besparingen nemen jaarlijks toe met een 14, 15 miljard. En het komt erop neer dat we de banken zouden moeten verplichten die spaargelden, die ga je nu toevertrouwen aan een publieke instelling die werkgelegenheid zal scheppen. Daar kwam het op neer. Mm-hmm. Wat de sossen ervan maken, dat is een afkooksel. Het was iets anders, hè? Wel, de bedoeling is eigenlijk om dat geld dan ook terug aan bedrijven uit te lenen met een aantal ethische voorwaarden, als ik het goed begrijp. Jongeren te werk stellen bijvoorbeeld. Jongeren te werk stellen en zo verder. Maar de vraag is natuurlijk, ik vind het op zich een goed voorstel, maar de vraag is natuurlijk of bedrijven die vandaag ook wel het redelijk moeilijk hebben, dure leningen gaan aangaan bij de overheid en dan misschien gaan werken met een aantal voorwaarden die niet noodzakelijk de juiste voorwaarden zijn. Maar ik ben het absoluut eens met het feit dat er een gigantisch probleem is van jeugdwerkloosheid en dat daar iets moet aan gedaan worden. Alleen denk ik niet dat dat de juiste oplossing is. Lijkt dat jullie het willen toepassen. Jullie zitten nog altijd in de hoek van het Keynesianisme. Het Keynesianisme dacht, als we meer geld in investering van bedrijven stoppen, dan komt er meer werkgelegenheid, dan komt er meer koopkracht en de overproductie verdwijnt. Het is helemaal niet zo. De vorige crisis heeft bewezen... Als wij geld stoppen, de vorige crisis met het plan De Wulf, voor iedere frank dat een bedrijf investeert, leidt de overheid 1 frank ernaast. Wat ermee gebeurt is, er is overproductie. Dus zij gebruiken dat geld, die bedrijven, om een productiviteit op te trekken. Om een overproductie te verkopen op de wereldmarkt en ze creëren meer werklozen. Dus je moet het omgekeerde doen. Je moet niet zeggen, eerst investeren en er zal werk komen. Je moet een overkoepelende vennootschap die gewoon aanwerft en die nadat ze al aangeworven zijn kijkt, tja, wat werk gaan we ze nu laten doen. En dus je geeft die vennootschap geld, spaargelden van mensen? Spaargelden, nee, ja. Eigenlijk de banken moeten dat geld lenen aan die vennootschap aan een zeer lage. Die vennootschap stelt mensen te werk? Die vennootschap stelt mensen onmiddellijk te werk. Dus er komt onmiddellijk meer koopkracht in de economie. En gaat dan kijken wat die mensen en kunnen dan, doen? Ja. En ik ga ervan uit, als je natuurlijk aan die vennootschap aan het hoofd politici zet,
dan gebeurt er niks. Hè. Dan gaan ze 12 jaar discussiëren over de Lange Wapperbrug. Hier dat ze een beslissing nemen. Nee, je moet echt bekwame CEO's zijn, mensen uit het zakenleven, die stand te peden kunnen zijn. Oké, we gaan zoveel doen aan dat, we gaan zoveel doen aan dat. Ja, misschien heeft Meijeren het de volgende keer gehoord en doet hij dan een voorstel. Maar, er bestaat al iets gelijkaardigs in Wallonië trouwens. De overheidsspaarkas, waar men eigenlijk als juryleden voor het beoordelen van projecten CEO's en bedrijfsleiders heeft. Hè. Dus ik denk dat het interessant is om eens te kijken hoe men dat daar doet. We vinden hier vaak het warm water uit, maar in Wallonië gebeurt er ook van alles. Maar dat neemt niet weg dat er op dit moment natuurlijk heel veel spaargeld op de rekening staat. Het enige wat ik mij afvraag is wat het verschil is met het voorstel van de SPA met obligaties. Ik zie niet direct het verschil, maar ik denk dat het wel interessant is om te zeggen met spaarders en met overheid, we zitten voor een gezamenlijk probleem, we moeten de economie terug op gang trekken. En wat, wat meneer Van Rossum zegt, is natuurlijk wel belangrijk. Die banken moeten uiteraard ergens ook voor hun verantwoordelijkheid gesteld worden, maar dat neemt niet weg dat je bij wijze van spreken een deal kan sluiten met spaarders en zeggen, goed voor dingen die maatschappelijk belangrijk zijn, bijvoorbeeld innovatieve groene economie en die de jeugdwerkloosheid aanpakken, doen wij een beroep op jullie spaargelden. Je krijgt gegarandeerd dat terug met een interest. En de bedoeling is om onze economie in die zin te sturen. Daar draait het dan op met welke interest. Ik mag niet vergeten, dus per % dat de interest stijgt, dat het te duur betaalt, gaan er massa's arbeidsplaatsen verloren. Ja. Nog één vraagje, meneer Van Rossum. Is het allemaal waar wat in uw boek staat? Is het bijvoorbeeld ook waar dat Hugo Claus u in de gevangenis is komen bezoeken? Hugo Claus is 's morgens om 7:30 naar de gevangenis gekomen in Sint-Gilles. En heeft mijn boek, een zwak boek trouwens, de dag van de nacht schade in de jaszak mee naar buiten. Had u hem dan gebeld? Ik kende hem, hè. Ik heb hem verschillende keren gezien. En ja, Claus is geïnteresseerd in literatuur en hij wist dat ik die tekst absoluut bij Van Alwe krijgen. En hij is dat komen halen. Hij is die komen halen. Ik ben hem daar enorm dankbaar voor dat hij tussen al dat krapul heeft moeten zitten. S'morgens om 6:30 een uur zitten wachten en dan toch zeer handig. Dat is in binnenzak gestoken, want het was een heel dik pak. Hè. En naar buiten gesmokkeld. En naar buiten. Hij heeft het dan afgegeven aan mijn uitgever. Nou, dat is toch mooi van hem. Prachtig. Ik heb verhaal. Toch een drukproef gezien. Goed, het is tijd voor het journaal van.